zijn vandaag in Sluis. De kikkerstelling van deze week heeft te maken met de Rabobank. De Rabobank wil pinautomaten laten verdwijnen. Wij van Kikker TV zijn het er niet mee eens dat de Rabobank zoveel pinautomaten weg wil halen. Wat vindt u daarvan? Ja, ik vind dat niet goed, hè. De mensen, ja, is het toch gemakkelijker als ze meer pinnen staan als maar een paar of zo, hè. Nou, ik ben het ook niet mee eens in ieder geval, want zeker in die kleine kinderen, of kleine kernen, leven ook mensen in ieder geval, en ook een heleboel oudere mensen en zo allemaal. Die kunnen niet zo eens op de fiets gaan springen om naar de grotere plaats toe gaan om te gaan pinnen. Dus ik vind als je de leefgemeenschap wil hebben, wil behouden in die kleine kernen, moet je gewoon de pinautomaat gewoon daar houden in ieder geval. Dus, Ik ben het er ook totaal niet mee eens. Vooral ook omdat nu alles digitaal is en veel meer kantoren gaan sluiten. En de mensen dus afhankelijk zijn van pinautomaten. Vind ik het een hele slechte zaak dat de pinautomaten weggaan. Want ook zoals je ziet in een plaatsje als Sluis, heel toeristisch. En er zijn maar in dit plaatsje ook maar heel weinig pinautomaten. En je hebt hele lange wachtrijen. Nou, dat vind ik eigenlijk niet kunnen in deze tijd. Ja, ik had het toevallig gehoord of gezien op regionale tv. Net vanochtend, ik zat er even over na te denken. Ik dacht, nou, voor de mensen die hier wonen, met name ouderen, vind ik het wel heel vervelend. Want die zijn een beetje afhankelijk van geld halen. Dat kan bijna niet meer. Voor mezelf, ik ben toerist, kom uit Utrecht, vind ik het niet erg. Want ik betaal of met mijn mobiel binnenkort, hè, dat wordt gereed gemaakt. Of ik heb een hele mooie pinkaart. Dus ik kan hier in de buurt overal, ik heb het net uitgeprobeerd, overal al met pin betalen. Dat is super makkelijk. Dus echt cashgeld heb ik dan niet nodig. Maar toen ik het bericht zag, dacht ik van, oh, de mensen die hier wonen en ouder zijn en een slechte been, daar vind ik het een ramp voor. Dan vind ik het een slechte zaak eigenlijk. Omdat waarschijnlijk de Rabo zegt van, nou ja, dan moeten andere mensen dat maar doen. Of je omgeving, of je buurman en zo. En dan word je erg afhankelijk. Dus voor hen vind ik het een slechte zaak. De mensen denken dat de oudere generatie er het meest last van zal hebben als de pinautomaten verdwijnen. Ook vinden ze dat in toeristenplaatsen de pinautomaten moeten blijven. Dit was de kikkerstelling van deze week. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.